de zuiger. Geen is op hem. Laat gewoon. Allee, maak eens plaats. Veel moeten de maan op. Wim, geef gas. Zoveel regelmaat. Maar schreef op voor alle toppen die er zijn. Hoe zijn die eindjes? Man, lieve jongen, wie sjouwen? Dat neemt ons geen af. Wim, voor die kom ik al die keren naar zitten. Hoe serieus op kamerad? Geef gas. Leef nu. Het is Christmas, kindje. Achter. In de kassa opladen. Wat een lui op de bergen. Wim, geef gas. Ik gereden, ik kan er ook nog bieden. Oh, als dat maar goed gaat. Loor, de politie houdt alles gewoon in de gaten. Geef me bier en whisky. Leef nu. Vol is vol. Op dit moment gaat niemand meer de maan op. De nacht is nog zo lang, dus bij plezier en heel veel lol. Wim, geef gas.